Dit is mijn fiets, heel mooi. Ik heb nog bij passen, dat is nog veel groter. Maar die is wel heel mooi dan mijn. Ha. De mijne is nog veel mooier dan papi. Oh. Zie dan, lekker een beetje fietsen. Ja, fietsen. Rennen. Ja, dat is niet waar. Dat is niet zo heel wat stoelen. Maar ik zeg fietsen. Rechts. Jij moet toch eens recht, niet recht lopen je. Ja, echt. Loop eens. Jij loopt zo. Dat is niet waar. Ja. Zo moet je lopen. Dat is niks. Dan ben ik zo'n fietsje met dames kap. Als jij er nu wel in met hem gezegd hebt, jij de paus. Jij bent zelf een paus. Nee, doe. Dus jij de koning. Dan ben je een groot. Jij bent Shishi madamke, Shishi madamke. Sissy madamke. Kip. Kip. Hé, maar die zwemmen heeft baby's.